Kunstenares Katinka Simons is verontwaardigd over het optreden van de politie en de dierenbescherming. Die hebben gistermiddag na een inval in haar galerie in de Pijp 100 hamsters in beslag genomen die onderdeel uitmaakten van een kunstwerk. Eerder deze week werd er al aangifte gedaan tegen de kunstenares vanwege dierenmishandeling. De meeste kooien waarin de hamsters zaten zijn weg, op deze na. Kunstenares Katinka Simonsen, oftewel Tinkerbell, snapt eigenlijk niet waarom de politie gistermiddag een inval deed in haar atelier, waarbij haar 100 hamsters zijn meegenomen. Er is totaal niet gecommuniceerd en niemand heeft mij op de hoogte gebracht. En pas op aandringen van mij en de galeriehouder worden wij nu volgende week gehoord. Maar wat vind je daarvan? Dat vind ik op zijn minst een beetje vreemd, want het is mijn eigendom, het is mijn kunstwerk, het is mijn tentoonstelling. En daar moeten ze vanaf blijven. De in beslag genomen hamsters maakten onderdeel uit van een kunstwerk. In felgekleurde ballen liepen de beestjes overdag door de galerie. Het project heette Save the Pets en daarmee wilde de kunstenares laten zien hoe mensen met hun huisdier om kunnen gaan. Alleen viel dat initiatief niet bij iedereen in goede aarde. Misschien wil ze wel een statement maken, maar doe dat dan op een andere manier en gebruik daar geen dieren voor. Maar dat ziet kunstenares Tinkerbell uiteraard anders. Op het moment dat zij vinden dat ik die wet overtreed door hamsters in een hamsterbal te stoppen die daar speciaal voor is gemaakt, dan overtreden duizenden mensen in Nederland die wet en dan hebben ze nog een flinke taak. De dierenbescherming is verheugd over de inval en laat weten dat de hamsters nu in een daarvoor bestemde opvang zijn geplaatst. Wat er nu met de beestjes gaat gebeuren is nog niet duidelijk, maar volgens een woordvoerder zullen ze in ieder geval beslist niet worden gedood.